Een hele goede middag en welkom bij de zesde en tevens laatste aflevering van Vastelovend programma De Gonverweer voor het seizoen 2017. We brengen in deze aflevering weer heel veel op de huizen, omtrent alles met de Vastelovens in en rondom het Weerteland. Wat kun je vandaag allemaal in het programma verwachten? We hebben landheer Dave en jeugdprins Ruben van Vastelovenvereniging De Schuipkes hier in de studio om aan het vuur te stellen. We kijken vast een klein beetje vroeg naar het 6 keer 11 jaar bestaan van Vastelovenvereniging De Zootmalen. Ja, wie ziet de Vastelovend eigenlijk voor een Weerter cafetaria eruit? Nou, daar gaan we ook even schallen met een van de ondernemers uit de binnenstad. En we kallen met Vastelovenvereniging De Pinmakers over het feestcafé in Nijweert. Frans Adriaans is ook nog een keer hier in de studio om zijn knipeigensje te komen presenteren. En Saskia Meulen die zal ook nog een keer met de gewoon doornemen wat er allemaal te doen is in het Vastelovendland. En natuurlijk is er ook vandaag weer muziek in het programma. Ze stingen maar liefst 16 keer in de finale van het LVK. En dit jaar mochten ze op 10 februari na afloop van die finale de felbegeerde Bertha Paulsen trofee met naar Hulsberg nemen. Hier in de studio, ik ben heel blij dat ze er zijn. De winnaars van het LVK, de Geleentje. Alle werken van het CBS op zoek naar statistieken van Limburg op zijn best. Dat heeft me geen gedoe, joh, want wiel is ambtenaar. Nu werd er het gevonden, dat weer een vergeer. Ja, de meesterspas, per vierkante meter, de meesterspas. Per kop van het volk, kom gooi dichterin. Dan wordt het nog beter, wanneer via Limburg te leven op een wolk. Dus als er maar wonen, dus als er maar werken, dan heb ze toch zelf al lang geen werken. De meesterspas, per vierkante meter, de meesterspas, per kop van het volk. Ja, en alles zingen. Oh, hey, oh. Oh, hey, oh. Oh, hey, oh. Oh. Vastelovens gekken hebben niks met statistiek. Die zeggen kom lot gewoon man en maak dich niet dik. Dus vast maak veer toch zelf en wees maar niet bang. Wat wil er goed gevonden, dat wist veer al lang. De meesterspas, per vierkante meter, de meesterspas. Per kop van het volk, kom gooi dichterin. Dan wordt het nog beter, wanneer via Limburg te leven op een wolk. Dus als er maar wonen, dus als er maar werken, dan heb ze toch zelf al lang keer werken. De meesterspas, per vierkante meter, de meesterspas, per kop van het volk. We willen alles onderzoeken en verkloren. De facts en figures verbieden hals. Maar één ding is bewezen door de jaren. De Vastelovend geeft boven ons verstand. De meesterspas, per vierkante meter, de meesterspas. Per kop van het volk, kom gooi dichterin. Dan wordt het nog beter, wanneer via Limburg te leven op een wolk. Komt de meesterspas, per vierkante meter, de meesterspas. Per kop van het volk, kom gooi dichterin. Dan wordt het nog beter, wanneer via Limburg te leven op een wolk. Dus als er maar wonen, dus als er maar werken, dan heb ze toch zelf al lang keren werken. De meesterspas, per vierkante meter, de meesterspas, per kop van het volk. Jij toch nog een keer. Oh, hey, oh. Oh, hey, oh. Oh, hey, oh. Oh, hey, oh, hey. Hey!
Ja, de komen straf en gelijk ook feestelijk met een Polonaise, dus dat belooft wat voor deze uitzending. Dat moet wel groot gaan komen in die allerlaatste uitzending. Ja, de afgelopen weken hebben we hier in de Goorve weer een hoop prinsen, jeugdprinsenparen gehad en vorige week zelfs de allereerste Wierterprinses die zich hier aan heeft komen presenteren. En ook in deze laatste aflevering is het weer gelukt om hem naar de studio te halen, want bij mij in de studio is landheer Dave en jeugdprins Ruben van Wasseland Vereniging de Schurpjes. Eerst even vragen wie het met ik is, want gaat gisteren een feestje gehad en vrijdag ook. Ja, het gaat bijzonder goed, moet ik zeggen. Ja, nou, je ziet er, gaat je lang ook in de douche gestangen dingen, of niet? Ja, dat hij toch wel even moeten deuren, joh. En toen moest je de kraan nog aanzetten. Ja, absoluut. Ja, nee, oké. En niet te weren, hè. En niet te weren, natuurlijk. En Björg, van Vrug is ook laat geworden. Ja, heel laat. Wie laat loog je erin? 1:15 s'nachts. Zo. En toen ligt er natuurlijk al lang in, dat snap je wel, hè. En ik Tuurlijk, Dave, tuurlijk. En ik werd wakker om 5:10. Nou, kijk. Dus keer er weer tegenaan vandaag. Ja. Ja, dat is toch wel de bedoeling, hè. Ja, laten we dus even met over gaan hebben. Een aantal maanden terug. Want je zit natuurlijk gevraagd om de hoegeheden te weren van de Schurpjes. Dave, wie zie je gevraagd? Ja, ik voer op vakantie. En in oktober. En op een gegeven moment de begeleiders waren al een paar keer aan de deur geweest. En ja, omdat verder niet horen, hij een keertje in de bus geduwd. Van, neem je even contact met me op. Maar ja, omdat ik op vakantie word, hier is pap de brievenbus leeggemaakt. Dus die wist al van, de Schurps zijn aan de deur geweest. Ja, zo is het eigenlijk bij ons gegaan. Ja. En toen weer terugkwamen, hebben we dan toch gelijk maar even contact met ze opgenomen. Toen hebben ze me gevraagd. En toen zei ze van, denk je er even over na, nooit het meer gaan over iets weten en dan weten we weer zat. Nou, nu uiteindelijk die zin gegaan. Ik heb echt met mijn vrouw Melissa overlegd. En ik zeg, ik wacht niet op meer. En we sturen gelijk een berichtje dat ze de land hier hebben, dus. Ja, en dit is natuurlijk niet de eerste keer dat er uit de familie Korte immers land hier is. Nee, de derde. De derde. Ja. Kijk. Dus pap is in 81 geweest. Mijn broertje Michael in 2011. Ja, nou ik in 2017. Ja, in 2011 toen heb ik nog op een van de activiteiten gedraaid. Dat klopt, ja. Dat klopt. Ja, was heel erg gezellig toen. Ben ik ook heel erg benieuwd wie dat ze ook gevraagd hebben. Hebben ze bij jou ook een briefje in de bus gedaan? Nee, helaas niet. Helaas niet. Wie is het dan gegaan? Ik loop op bieden te slopen en toen hoorde ik bij zijn deurbel. Toen kwam mijn moeder naar boven en die zei van, ja, de jeugdbegeleiding is er. De jeugdbegeleiding? Ja, de jeugdbegeleiding. Dus ik heb me even omgekleed, ben naar onder gelopen, toen zag die er zitten. Ik ging op de bank zitten. Ze zeiden, wil je jeugdprins worden? Ik zei meteen, ja, ik hoorde er niet over na te denken. En op papa en mam vond je dat ook goed? Want die moeten dat ook goed vinden, denk ik. Ja, die vond het goed. Kijk, dat is fijn. Ja, en dan moet je het hier lang stilgenooien. Dat moet voor u, denk ik, toch een beetje moeilijker zijn als voor Dave, denk ik. Soms is het wel heel moeilijk, maar soms... En wie is er ermee omgegangen? Als iemand tegen je nu heeft gezegd, zeg, je weer niet de jeugdprins, wat zei je dan? Nee, want ik ben vorig jaar al jeugdgeboren, ben ik dan ook geweest. Ja, dus dan probeert ze eigenlijk op het verkeerde paard te zetten door te zeggen met van dan kan dat niet meer. Ja. Nou, dat hij is slim gedaan. Ja, terug moet het een klein beetje angst zijn, maar goed, zoals ik gekend Dave, want dat is dan wel weer, je zit natuurlijk in de vaste verder, dat kriebelt toch wel met te zeggen. Ja, en er zijn ook best momenten geweest dat het echt heel moeilijk wordt van, wie lullig me heen over uit. Kriegen ze dan ook een bekloerte van de vrouw? Nee, dat valt allemaal wel mee. Dat valt wel mee. Ik heb een broertje, die is vanaf, nou moet ik even netjes zeggen, ik denk ergens november begint je al te rooien wie de nou land hier wordt. Ja, en als je dan met kerstmis neer van hem aan tafel zit, ik weet wie de nou land hier wordt. Ik zeg, nou vertel je, D&D. Ik zeg, waarom net, ik kan je doorbij. En ik heb hem, nou tot op de laatste secondes, toch nog vergek kunnen horen. Want wanneer hij je hem vertelt? Nou, niet. Die heeft nog uitgeroepen. Oh, dat is helemaal goed dan. Ja, maar op een gegeven moment, we stonden in het gemeenschapshuis en mijn broertje ziet, ik weet het nog, ziet jij ziet de landdier en Nick van Kimmenade, dat is weer een adjudant. En ik denk, hier moet ik me weer wat op verzinnen. En op een gegeven moment, ik zeg, Mike, ik zeg, hoort je stil? Ik zeg, neem eens, weet je het nog? Ik zeg, Nick is landdier. Ik zeg, en ik ben zijn adjudant. Ik zeg, maar hoort je stil? En toen zit, is goed. Toen hebben we dus met uitroeping, hij heeft een heel dialoog gemaakt, zeg maar. Samen met Cor Gerrit, die dus Mike het allemaal voorgelezen. En de punten die op mij vergelijking hadden en Nick, die hebben er allemaal in staan. Dus Mike had nog echt zoiets van, ja, wie is het nou? Is het nou Nick of Dave? Maar
laatste moment toen wisten het. Dus dat vond ik wel schoon. Dan moet er eens goede reacties in geweest ook van hem. Ja, hij is er ook heel trots op dat ik eigenlijk ook weer een opvolger ben van hem. Dus. Ja. Ja, en natuurlijk een feestelijk jaar dit jaar terug. Want de Schip is 4x11, dat hij je vrienden gevierd. Er moet ook een gezellig feestje in geweest. Dat moet toch ook... ja, je doet zo? Ja. Was het vrucht niet? Was er niet bij? Ik ben ziek naar huis gegaan. Oeh, dat is minder. Maar goed, je zit weer opgeknapt. Ja. Kijk, dat is ook belangrijk natuurlijk. Maar het was wel een feestelijk seizoen. Of het is in ieder geval een feestelijk seizoen terug. Ja. Ja goed, je hoort je een tijdje vurig geweest uitgeroepen. Dan komen er een hele hoop dingen op af. Hoe heb je het meest naar uitgekeken? Dan denk ik toch wel de uitroping. Dat je dan op dat momentje is even alles... Dan is het er gewoon vanaf. Nu keer erover kallen, je kunt gewoon er ding doen en... Je hoeft mensen niet meer te liggen van verjaardag, ja, ik kom wel. En dan het laatste moment, nee, ik kan toch niet. En ja, op een gegeven moment kun je dan gewoon open kaart spuren en dan is dat ook wel fijn. Dan is dat fijn, ja. Zie je op dezelfde dag uitgeroepen? Nee, ik 1 dag later. En jij 1 dag later. Maar dat moet er ook een heel fijn gevoel zijn geweest dat het eindelijk eruit was. Ja, gelukkig wel, joh. Gelukkig wel, ja. Ja. Ja, goed, je hebt heel veel op het programma al gehad. Morgen is vrijdag ook een jubileumfeest. Gisteren natuurlijk de receptie. Wat kun je er nog op af? Hoe moet je vandaag nog onder andere reageren? Er zijn een aantal recepties, toch gooi je nemen gaan hier? Ja, we hebben 2 recepties. Eén is straks van de Rockzekers van Maurice. En de andere van Spookyjegers nog dus. En dan is het fijn, oventje kloor, benen moeg en... Ja, en als je dan de komende week nog eens op het programma slopen dat je naar uitkijkt of zei je van nou, laat je vast geloof nog komen, dan kunnen we gas geven. Ja, volgens mij hebben we vanaf volgende week elke dag iets, behalve de donderdag. Dus daar hebben we nog een beetje rust. Dan heb je nog een beetje rust, ja. Nou ja goed, hoe elke prins, maar ook een jeugdprins over Nommel denken, is een onderscheiding en een devies. Ik neem aan, Ruben, dat je er heel goed bij geholpen zit. Ja. Door mijn ooiers. Door de ooiers? Ja. En wie zie je door in te werk gegaan eigenlijk? Boeren eigenlijk hebben we een briefje gepakt en toen zijn er allemaal orders aan het bedenken en het opschrijven en devies aan het opschrijven en bedenken. Ja, en heb je dan ook nagedacht over hobby's die je er dan in wilt verwerken? Ja. Want wie zie je uiteindelijk tot onderscheiding en het devies gekomen? Omdat ik heel veel van badminton hoor. Dus dat is de orde geworden van? De orde van het veentjuttelke. Kijk. En Dave, ben ik wel heel erg benieuwd terug. Ik heb de orde van het stekkertje. Ja, je weet, ik ben elektricien. Nee, meen je niet? Ja. Ach, nee, nu is geweten. Nee, dat had ik al. En ja, de storm, de orde van het stekkertje. Ingesteld. Ja, ook goed. Niet nog niet eens lang over Nommel te denken. Nee, ja, we horen even zo tegen op de bank. We horen van alles aan het denken. En op een gegeven moment, nog een paar minuten, ik zeg, ik heb hem. En toen hebben we nog een paar keer wat anders bedacht. Maar dat woord is hem toch gebleven. Ja. Goed. De vastelovend komt eraan. Het is natuurlijk straks zo verbeden. Moet je nog lang niet aan willen denken. Want je weet nog lekker feesten natuurlijk. Ik ga in ieder geval heel erg danken voor de komst naar de studio. Maar voordat we natuurlijk in plaats gaan maken voor onze volgende gast, ben ik wel heel erg benieuwd naar uw devies, Ruben. Even geen smij of drop. Met de vastelovend loop ik voorop. Kijk. Dat moet best wel geklapt weer, hoor. Ja, helpt ze wel een beetje dan hier. Ja, daarom. Het is nog vreugd, ja, precies. Klok straks 5:10. Dave, uw devies. Wie gooit de vastelovend door? Mijn devies is met de stekker in mijn nek wordt je vastelovend te gek. Ja. Kijk, ze beginnen het wel te leren dan, hè. Dat scheelt je weer, dat scheelt je. toch even voor elkaar. Ja, precies, ja. Je moet altijd mensen een klein beetje opwarmen natuurlijk, hè. Dat duurt er een klein beetje bij. Ja, goed. Ik ga nog in de schoenen vastelovend wensen. Maar voordat ik weg ga, wil ik wel een onderscheiding aanbieden. Rob, heb je onderscheiding in de orde van het stekkertje? Salut! Ik vond ook de kapel erg goed, moet ik zeggen. Ja, hè? Vond ook de kapel erg goed. We hebben alles meegenomen vanochtend. Ja, heel fijn ook, heel fijn. Ja, en de dikke merci, ik kon hem met die vastelovend absoluut dragen. En dat, gewoon nog controleren. Ja, dat was ik al bang voor, ja. Maar we komen zo ongetwijfeld met die dag wel ergens tegen. Goed. Dave, Ruben, een hele schoenen vastelovend, je maakt er een feestje van. Dank je. Ja, de afgelopen weken is hij in de studio Frenske Adriaans geweest om een schoenknip te komen vuurdragen. En ja, vandaag Frenske zie je er ook weer.
we zien elkaar de laatste tijd eigenlijk een beetje opvallend veel. Niet alleen hier in de studio, maar we hebben ons gezien op de Bonten op de Prinsreceptie van de Werkerscup. En afgelopen donderdag was je weer bij de Cup. Ja, dat klopt. En op de race doen we dan. En dat is natuurlijk hartstikke fijn. Ondanks mijn leeftijd doe ik dat nog heel erg geer. En ik weer gelukkig nog vol gevraagd. En het gaat meestal, dus wat ik door buren gaat, nog een goed doel. Ja, dus, en heb je nou de komende week of met die vaste lovendag nog iets op de planning staan? Ja, nog een stukje 5. En afgelopen donderdag word ik dus bij de Werkerscup. Afgelopen dinsdag word ik in Remuntje. Jawel, in Remuntje. En dat was ook een feestje? Ja, dat was een bijeenkomst, een jaarvergadering wordt het van Veldeke. En daar moest ik wat voor doen. Moest ik 2 keer optreden, voor de pauze, na de pauze. En onder de pauze kreeg je wat kaaienkoek. En dus dat zou het allemaal wel gehoord, hè. Ja. En daar heb ik ook een versie over gemaakt. Ja, dus, ja, je ziet er vandaag nog, ik ben heel blij dat je er zit. Je hebt zo weer een aantal metgenomen, dus ja, ik zou zeggen, Frans, los hem gewoon. Ja. Dames en heren, ik heb een versie gemaakt van een van Remuntje, die op een Maasbrug wat opraadje, met zijn voet wat wie op wie stond, en de rees hem zijn voet eraf. En de wiert had er nog in liggen. Maar luister. Transplanteren. Bij een ogenblik verloren Remunjenaar zijn voet. En we brachten hem in wiert naar het gesticht en vlot. Want toch in wiert zou een slim chirurgen proberen hem van de gestorven wiertenaar de voet te transplanteren. De operatie is gelukt, zag later een chirurg met roeiwangen, maar is helaas nog een paar dagen toch de piep uitgegaan. Wie kwam dat? Vroeg een van zijn oude studiegenoten. Ja, zag de dokter, de voet had het Remuntje lief afgestoten. Dat wordt het van Remuntje, trouwens, moet ik bezeggen, een Remuntje die gedangen zijn voor de wierter. Prinsen. Die had er heel veel gehad en die stonden er nog allemaal hartstikke schoon is dat. En de lol strooltje vanaf, et cetera. En daar heb ik 2 limericks van gemaakt, van de prinsen. Die zijn blij en enthousiast veren die de vastelovend. En daar heb ik het volgende. In steden en dorpen of de week zitten de prinsen weer heel blij te kiek. Flink hees met veel dorst, roept je, hallo vorst, als prins ben ik de koning te riek. Ze gaan os vastelovend veerders, gaan ze vuur, maar dan komt toch de as gewoon zegt, hij komt hier vlot op ons af. Dus maak uit zoveel als dat je kijkt, want op as gewoon zich, en daar heb ik ook een van gemaakt, en dat is mijn leste, zo het leste van het optreden van die 6. Bedankt voor het kijken. Ik wens je een hartstikke zalige vastelovend en hier komt je. Nog heel veel gezang en haardbleren en met vuist op buffette peren komt prinsen heel vroeg, verkoot en doet mug als schoon zich alweer uit de veren. Zalige vastelovend. Frans, een dikke merci. Voor de afgelopen weken, ik vond het ziek dat je er was. Ja, we zien ons met die dag en dan drinken we er 1 of 2 of 3 of... Joh, wat we in de test hebben. Wat we in de test hebben, we maken er wel wat van. Ja, goed, bedankt voor de komst en ja, je moet natuurlijk altijd nog even gezellig hier blijven. Allee. Goed, dankjewel Frans. We gaan gelijk door naar ons volgend item, want volgend jaar dan is feest en rooi, want dan bestaat vastloonvereniging de Zootmalen 6 keer 11 jaar. En dat gaat zeker een feestje weer ook komend seizoen. De vereniging heeft al zin om te feesten en daarom hebben ze eigenlijk al besloten om in november een groot feest te gaan geven. Bij mij in de studio zijn Geert-Jan Kwaspen en Frank Gele van de Vastloonvereniging de Zootmalen. Mannen, goedemiddag. Laten we hier even een beetje terug de geschiedenis in gaan. De Zootmalen, wie is het eigenlijk allemaal een beetje ontstaan? Ja, dat is al inderdaad heel lang geleden. Hè. 6 keer 11 is niet niks. Er is altijd een groep geweest van mannen en rooi. En die wil je toch dat vastelovend gebeuren wat leven inblazen. En de naam de Zootmalen, dat kun je natuurlijk, hè, de zout, dat zit het al. Hè. Vroeger wordt er veel zout gesmokkeld in de zak en dat is een roos in een maal. En daar komt je ook de naam Zootmalen vanaf. Dus zo is het ontstaan. Ja, nou ja, 6 keer 11, dat is niet niks. Ik ga het er vorige week ook met de vastloonvereniging de Schupkes over. 4 keer 11, ja, dat is toch even een hele prestatie.
Ja, tuurlijk. Dat is niet niks, maar dat doen we niet alleen. Hè. Dat is eigenlijk met die hele gemeenschap. En wij zijn dan toevallig bij de Rood en we mogen dat een beetje faciliteren met geld om de mensen. Dat vind ik het allerbelangrijkste. Ja, en inderdaad, zonder een hoop mensen om een keer kun je gewoon, vooral tegenwoordig, eigenlijk bekans niks meer doen. Nee, we zijn met superveel vrijwilligers bij ons in het dorp. En die hebben we ook nodig om van dat jubileum het gewoon feest te maken. Dus we gaan ook proberen om voor allemaal die vrijwilligers een eigen feestje te maken. Dat precies bij Europees. Dat wordt een feest van een aardige week. En dat is, op ene dag is het voor de wichter, op ene dag is het voor de senioren. We hebben ook gekozen om niet specifiek een receptie te gooien. Want het gaat niet zozeer om de vereniging, maar het gaat echt om die mensen, hoe dat we samen de Vastelovend met veren. En met die mensen samen gewoon weer een groot feest van maken. Ja, want je genoemd wordt op, je kunt het elke week doen. Je gaat nu een paar niks genoemd, maar wie ziet die week er dan uit? Komen er ook artiesten optreden of ga je dan, net zoals de Schupkes bijvoorbeeld ook ga je de vrijdag ook een aantal artiesten doen. Is dat ook iets wat je gaat doen? Die artiest is nog een groot geheim, Frank, of mogen we er rennen? Nee, het is toch een groot geheim. We kunnen wel vertellen een beetje wat die week inhoudt. Hè? Want Geert heeft net al gezegd, hè, we beginnen zeg maar op 20 november met de woensdag. En in de middag is het echt een teken van de wichter. Zo noemen we dat rooi. Van de legerschool, de basisschool. En dan gaan we een leuke middag van maken met een circusact wat ze zelf zeg maar kunnen leren. En later kunnen ze voor ooiers op gaan treden. Als echte circusartiesten, dat vinden die fantastisch. Op donderdagmiddag hebben we een ware seniorenmiddag met wat artiesten. Een butenredner. We komen straks met die namen. Hè. We gaan dat langzaam een beetje laaien richting november straks. Op vrijdag hebben wij ook een activiteit voor echt de jeugd. Die net tussen zeg maar, de basisschool en het op stap gaan. Hè. Want onder de 18 mogen ze niet drinken. Dus dan moeten ze ook een beetje uit de kroeg gooien. Maar dan moeten ze wel wat verdoen. Dus dan gaan we meer een activiteit verdoen. Hè. Die hebben zelf gekozen voor iets van een soort tocht. Hè, wat ze willen doen. Dus dat gaan we op vrijdag doen. En op zaterdag is dan onze grote feestavond met tal van echt topartiesten uit Limburg. Die dan opkomen treden. En straks, zoals Geert-Jan zag, komen we langzaam met die namen van die artiesten gaan we het laaien richting november. En op zondag hebben we eigenlijk een soort reunie voor iedereen die een steentje bijdragen aan die vereniging. Voor dit hoort te maken hoe we nu staan. 6 keer 11 jaar. Ja, het wordt in ieder geval een vol programma. Dat zal ook, dat terug energie. Ja, we zijn al druk bezig om onze eigen zoutmalenpolice te zalen. Dat moet er dan gewoon gebeuren. Dat wordt helemaal een grote feeststand van binnen. Die aankleding die er zeer wel volop met aan de gang. En dan ziet Frank al een hoop van activiteiten, die veeltjes, die moet eigenlijk even liggen. Dan kan iedereen dat ook zien. Dat zet alles op. En per activiteit hebben we dan een groepje samengesteld. En ook dat doen we niet alleen met de mensen uit de vereniging. Maar daar hebben we ook mensen uit de dorp verderbij gevraagd. Zodat we dat samen op kunnen pakken. Want het zijn heel specifieke activiteiten. En voor iedere activiteit hebben we mensen gevraagd die daar aansluiting bij vinden. Ja, en iedereen kan ook gewoon door die activiteiten herkomen. Dus het is niet dat je specifiek voor een activiteit zo'n keertje moet kopen. Nee, dus zeg maar die activiteiten, dus wel op de doelgroep gespitst natuurlijk, hè. Maar zeker de zaterdagavondjes ook voor mensen van Boeterooi. Iedereen is er welkom om samen met ons dat grote feestvastloon te vieren. En ik zie net van, dat kost wel energie zo'n week. Nee, dat geeft heel veel energie, Rob. Natuurlijk. Het kost niet alleen energie, maar het geeft natuurlijk ook heel veel energie. En dat is het belangrijkste. Ja, absoluut. Je geeft aangekocht niet echt een receptie hoor je, maar mensen kunnen natuurlijk wel gewoon een beetje langskomen en zeggen met van nou man, een dikke proficiat met een 6 keer 11 en op naar de volgende. Ja, goed. We hebben bewust gekozen, geen receptie, zoals Geert net ook zei. Het gaat niet om ons, het gaat om die hele rode gemeenschap. En die mensen die het al 66 jaar met ons doen, die moeten het feest kunnen vieren. Dus feliciteert vooral die mensen. Wij weten het wel, wat we allemaal doen, dat krijgen we ook regelmatig terug. Er hoeven niet specifiek de aandacht voor. De aandacht moet echt naar die mensen van Rooi. Dat zijn de belangrijkste mensen om vastloon met te vieren. Ja, en vanaf wanneer gooi je dan met namen komen? Dat is dan toch pas na de vastloon. Dus echt pas tegen november dat je namen bekend gaat maken? Nee, we gaan er nu toch wel stilletjes aan met gewoon beginnen. We gaan volgende week eerst een groot feestje bouwen. En als we het bedoel van bijgekomen zijn, dan gaan we een volle bak gas geven naar dat jubileum in november. En ik kan dus niet zo ver krijgen om er toch één te nemen? Ene? Ja, vooruit. Ja, dit is PR, hè. Daar heb ik wat zeggen. Dat is een primeurtje dan nu ook gelijk, hè? Het trekt mensen over te komen. Even overleggen welke dat we dan uit de hoeren goed gaan toveren? Nee, maar dan huren ze dan al. Ik zorg er gewoon maar in. Neem dan maar in. Wie is in het spitsen? Kijk, er zal een reden om er naartoe te komen. Op de zaterdag. Op de zaterdag. En daar zal een reden om naar ooit te komen. Absoluut. Maar wacht maar tot de rest nog bekend wordt. Ja. Maar hij je ook al voor een alternatief gezorgd, dus dat de tent afgebroken is, dat ook weer immers kan opbouwen? Zie je met genoeg mannen rooi die dat geregeld hebben, als dat het dag eraf is, dat weer er
Dat weer geplaatst kan worden? Ja, alleen maar vrijwilligers. Alleen maar vrijwilligers. Afgelopen jaar was ook het jaar van de vrijwilliger en Roy alleen maar vrijwilligers. Dat gaat zo goed onderaan. We helpen de danger. Als andere verenigingen zeg maar ook activiteit hebben, dan gaan wij daar als soortmaal bijvoorbeeld jou de bardienst doen of met helpen. En als wij een vast loontje hebben, komt die vereniging ons weer met helpen. Dat is een grote samenhang in Roy. En dat is gewoon fantastisch. Want trouwens, we hebben wat samen, al die feesten, het gaat niet alleen een vast loontje, maar echt al die culturele feesten door het jaar heen, wat we samen kunnen vieren. Ja. Na 6 keer 11 jaar gooi je het in november gooi je het veren met een schone week. Dat blijkt wel weer. Ik ga ons daar heel veel plezier wensen, nu al. Dank u. Ook met de laatste voorbereidingen. Laat het een schoon feestje weer. Gaan we zeker doen, dankjewel. Ja, en van nu natuurlijk ook een hele goede vastelovend. Dankjewel. Goed, dank voor de komst in de studio. Nog over gelijk door met muziek, want ja, ik zag het aan het begin van de uitzending. We hebben ze hier in de studio stonden. De LVK-winnaar, De Gelientje. We gaan met hand in hand voor vastelovend. Jazeker. Die gaan plechtig beginnen, Roger. Hand in hand stond weer veel vastelovend. Veerschrodenbrug, die terug van noord tot zuid. Hand in hand stond weer veel vastelovend. En als het lukt, dan klinken nu geluid. Ja, begonnen! De ganse studio op de kop. Hey! Hey! Hey, hey, hey! De boerenbroed van Venlo en de moeswie van Maastricht, die dansen op het Munsterplein tot aan het Murgeleeg. De lange Jan Oethelen en de Kronoskerkhoor, die lopen zich in moken polonaise achterna. Van overal klinkt de nachtegaal, zo hier is gebrek. En dan is dat zo verschillend, veel verstaan ons niet perfect. Hand in hand, toch weer de vastelovend. Veerschrodenbrug, die drukt van noord tot zuid. Hand in hand, toch weer de vastelovend. En als het lukt, dan klinken nu geluid. Als speelt de zuiden aan de noord en als de noorden, dat is de eenheid die iedereen waardeert. Ze speelt samen tot de praktische akkoorden. Hoe gaat Limburg met die dag van profiteert? Dat gaat toch neer? Yep. Hey! Hey! Hey, hey, hey! De roei en blauw van Eze spelen samen aan een stuk. In zoor dan klinkt de kanon van de Geeten en de Buk. En Zefke Molzoet zit er te lup in wiert de deuren plat. De katers, kuus en piela's zwieren door de wereldstad. De horen van de herderschal, waar Spaans en Roerengul. En Limburgers die delen doen hetzelfde gevoel. Hand in hand, komt weer de vastelovend. Veerschrodenbrug, die drukt van noord tot zuid. Hand in hand, stond weer de vastelovend. En als het lukt, dan klinken nu geluid. Als speelt de zuiden aan de noord en als het noorden, dat is de eigenheid die iedereen waardeert. Ze speelt er samen tot de praktische akkoorden. Hoe als Limburg met die dag van profiteert. Schouwer aan schouwer, zo stond voor DVD. Het dragers van de schoonste stuk cultuur. Of jonger of ouder, hier klinkt maar een refrein. We zingen het vol passie en vol vuur. Hand in hand, stond weer de vastelovend. De Scholenbrug, die drukt van noord tot zuid. Hand in hand, stond weer de vastelovend. En als het lukt, dan klinkt je nu geluid. Als speelt het zuiden aan de noord en als het noorden, dat is de eigenheid die iedereen waardeert. Ze speelt er samen tot de praktische akkoorden. Hoe als Limburg met die dag van profiteert. En hoe als Limburg met die dag van profiteert. Dankjewel, dankjewel. Ja, De Gelientje in de studio. Hartstikke ziek dat je er ziet, mannen. Ik wil even een klein beetje teruggaan in de tijd. Wie is het voor u begonnen? Wie is het? Ja, Frans Vreuger, we bedoelt de geleerde ooit. Ja, dat is binnen 22 jaar geleden. Dat is in november 1995 begonnen bij de fanfare, waar we allebei lid van zijn.
De toenmalige bestuurder die vroeg voor de jaarlijkse feestavond hoe de jubilarissen en zo gehuldigd werden van, wilt er niet immers een schat leuks doen? Hè? Ik bedoel, daar zit altijd wel een orkest of een discjockey en er wordt gezelligheid gemaakt. Nou, daar heb je met een paar man gezegd van, laten we zo'n lof bij gaan zitten. En zo is het een beetje begonnen. En dan moesten we natuurlijk een naam hebben. Ja goed, we komen uit de fanfarewereld. Dat is het heel gebruikelijk om geleerde muzikanten in die tijd nog mee te nemen op concoursen. Nou ja, en zo hij veel zich uit, we hebben 2 muziekverenigingen bij ons in het dorp. En toen zeiden we, misschien is het wel leuk als we de geleerden zijn van die anderen. Toevallig kregen die ook nog nu uniformen, dus we hebben die uniformen van hun even gekocht en aangedaan. En ja, zo is het een beetje begonnen ooit en zo is ook de naam ontstaan. Hè. De eerste jaren deden we dat met 3, met Jos Gijzen erbij van Wiers en Spitsen, dat net ook al genoemd wordt. En daarover gaat sketches en dingen, wordt het wel een weer van de fanfare een beetje er doorheen getrokken. En daarna zijn we steeds meer eigen liedjes gaan maken. En we hebben op een gegeven moment gezegd, met een gekke slag van, zouden we dat liedje in zijn sturen? Ja, en zo is het een beetje aan het rollen gegaan. Ja. En die liedjes die maak je ook echt allemaal zelf? Ja, die maakt Maurice. Ja. Gewoon tekst en muziek, dat doe je helemaal zelf maken? En als dat klaar is, tekst en melodie, dan gaan we van de avond naar Jos. En eigenlijk zing ik het dan voor. Dan deed Jos het op keyboard spelen en zet er gaat akkoorden eronder. Met z'n kijken wie het allemaal klinkt. En dan wordt de basis gelachen, inderdaad, voor een nieuw liedje. Zo gaat dat. Ja. Nou, je hebt natuurlijk door de jaren heen wel al een schone naam ook opgebouwd in het Limburgse land. Want je werd echt voor heel veel dingen gevraagd. Ja, en een ander schoon iets, hoe dat je dit jaar natuurlijk ook nog eens mee bekroond zit. Dat is de LVK-finale. Dat moet toch... Wie vult jij om zo'n LVK-finale te winnen? Want dat is de eerste keer terug. Dat is de eerste keer, ja. Dus ja, dat is natuurlijk de kroon op het werk, wie veel zeggen. De ultieme bekroning van zoveel jaar meedoen. Natuurlijk dik tweede en derde geweest. Hè. Dus hartstikke leuk. Maar dit wordt net dat beetje extra wat ze nog eens hebben. Ja. En ja, geweldig. Dus we zijn er gans in ondergedompeld in de feestvreugde de afgelopen week. Een hele ontlading. Ja. Chic. Ja goed, ik ben er ook bij geweest de 10 februari in het paviljoen. Als je er op die bühne staat... Dan moet toch iets doorgaan, een bepaalde... moet je een bepaalde kippenvel toch wel al lief hebben dan? Ja, dat is nog zo. Kijk, we trainen natuurlijk al heel wat jaren op. En dat is steeds een keer van een zaal van 100 mensen, maar dat is steeds een keer op een plein van 5000 mensen. Ja, dat is allemaal heel speciaal en ook heel chic en dat mag ook niet zoet. Maar dat is zo een aparte kijk inderdaad, dat ze zoveel echte vastelovensluwen, de ganse provincie, eigenlijk gewoon samen een feestje steeds te maken. En dat vind ik wel, wel ook heel belangrijk. Maar het geeft wel een hele speciale kick, inderdaad. Ja. Wees er nu ook van u gevraagd als LVK-winnaar zien je met van dan moet je ook door en door op komen treden omdat je gewonnen hebt? Ja, natuurlijk. Ja. Een aantal boekingen, dat natuurlijk toe. Ik bedoel, de makers zijn al eigenlijk van nauwelijks het podium af in Heerlen of de appjes en de sms'jes begonnen binnen te komen. Ja, dat is natuurlijk toch het speciaals. Iedereen, of veel verenigingen willen dan toch nog last minute de LVK-winnaar in hun programma hebben. Ja. Dus dat is leuk. Maar dat geeft in ieder geval een heel fijn gevoel. Ja, zeker. Ja. Maar even over het nummer wat je dit jaar gemaakt hebt en hoe je mee gewonnen hebt. Wie zie je erop gekomen met te maken? Nou ja, goed, het was een beetje de actualiteit van vorig jaar. En we weten allemaal vorig jaar op heel veel plaatsen carnavalsactiviteiten, optochten, boete-evenementen afgelast vanwege het slechte weer. Heel veel wind, regen. Dus de weercodes, code oranje, code rood. En dat is een beetje het idee geweest van, dat is wel leuk om dat in combinatie te brengen met het klimaat en de carnaval. En ja, zo is dat een beetje gewoon leven, dat idee. Ja, nou ja, dit is in ieder geval een schoon nummer. Je hebt er het LVK nu met gewonnen. Het gaat heel veel gedraaid werden door heel Limburg. En ja, je zit nu toch hier. Ja, dan zou ik zeggen, dan word je mee ook even lekker weer. Helemaal goed. Ja. Dan was het feestelen beginnen met het weerbericht en dan hokken we weer in. Ja, het helemaal goed. De geleende. Dankjewel. Wat heet er? Code rood, geel, groen. En met een moog. Er is een weeralarm van kracht voor heel Limburg te bouwen. Rood, geel, groen. Wist du hoe ik benauwd van krieg? De spiegel van de zerde stieg. Wat is toch aan de hand met ons klimaat? Wist du er strak de Noordpool smelt, bij al dat water tegenhield? Wat maak je doet, veers in gewoon paraat? Ja, dat gaat er. Al steekt het water, ons aan de lippen. Hier is de code rood, geel, groen voor iedereen. Al hinkt de kater, ons aan de slippen. Als ik die code roep, weet Limburg wat ik meen. Weet du wat al die natigheid met onze vaste lovendheid?
Prins en Buut, of blief alleen maar de blanchuut. Al stijgt het water, ons aan de luppen, hier heeft de code dit geheim, en Hilters past ons op de been. Wit stoel men niet een van ruim, dat Limburg gans wordt overstruim. De allerdrechtste humor wordt nog naast. Wist u dat heden Isbergum, de hering zo in moeden zwem? Wat maken doet veel zin gewoon paraat. Ja, begonnen! Al stijgt het water, ons aan de luppen. Hier is de code, rood, geel, groen voor iedereen. Ja, al heet de kater, ons aan de sluppen. Als ik die code op wit Limburg wat ik meen. Wist u wat al die natigheid met onze vaste loven deed? Met optochtliedjes, Prins en Buut, of lief alleen maar de blanchuut. Al stijgt het water, ons aan de luppen, hier heeft de code niet geheim, en Hilters pas ons op de been. Al geeft donder, bliksem, hagelstorm en regen, door kind de echte vaste lof is gek, maar tegen. Al geeft codes in de kleuren van de regenboog, de vaste lof is gek, jij door, dat is geen vroeg. Hey, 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 hey. Al heet de kater, ons aan de sluppen, als ik die code op het Limburg wat ik meen. Weet u wat al die natigheid met onze vaste loven deed? Met optochtliedjes, Prins en Buut, of lief alleen maar de blanchuut. Al stijgt het water, ons aan de luppen, hier blijft de code niet geheim. Alaf, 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 en Hilters pas ons op de been. Ja, het is toch een nummer wat dat in de kop blijft hangen. En met die vastelovendag gewoon hem ongetwijfeld heel erg veel uren. Code geel, rood, groen. Ja, het is echt geweldig van de geleentje. Goed, we gaan door met ons volgende item. Iedereen heeft namelijk ergens in de week wel een vaste vriedag. Maar met de vastelovendag, ja, dan wordt toch eigenlijk wel bekend. Iedereen zijn schema een klein beetje omgegoest. Gooi je net iets meer naar de frietent dan normaal. Maar goed, wie ziet zo'n vastelovend nou voor zo'n ondernemer van zo'n frietent er eigenlijk uit? En ja, wie beleert zo immers ook de vastelovend? Daar gaan we het even over hebben met Georgie Fransen, een van de ondernemers uit de binnenstad. Georgie, goedemiddag. Goedemiddag, Rob. Ik ben eigenlijk heel erg benieuwd, als die vastelovendag eraan komen, wie daar nog toch een beetje op gaat voorbereiden. Ja, bij mezelf begint het ook een beetje te kriebelen. Want het is natuurlijk veel drukker dan dat het normaal is. Je gooit natuurlijk die paar weken van tevoren, gooi je een beetje vuur bereiden, gooi je een beetje nadenken, wat heb ik nodig, wat ga ik doen, wat voor muziek ga ik draaien. Het moet natuurlijk ook allemaal gezellig zijn voor de mensen, hè. Ja. Natuurlijk moet je extra veel vuur bereiden met bestellingen maken. Je bestelt natuurlijk veel meer dan normaal. Maar wat maakt je dan een indicatie dan op, of wie mocht me dat voorstellen? Is dat losse vingerwerk, of is dat... Ja, je hebt een lijst. Hoe mijn bestellingen en dat. Ik pak normaal hetzelfde als 4 jaar en de jaren ervoor. En dan zien we wel wie het goed komt. Ja, maar kun je tussendoor, dat je echt krap komt te zitten in de frieden, kun je dan gewoon ook bijbestellen? Ja, als ik krap kom te zitten, dan hoef ik met te bellen. Dan stond ze een half uur later met de nieuwe airpakjes bij mij voor de deur. Ja, nee, maar dat is belangrijk, want als een café zonder beer zit, moeten ze ook de beerwagen kunnen bellen. En daarom ben ik ook benieuwd of dat terug dan ook geldt. Dus dat je ergens wat tekort komt, dan moet het toch aangevuld worden.
Dat geldt voor mij exact hetzelfde als bij een caféke. Ja, en dan, wie ziet wie zien die dagen vrucht eruit? Want je maakt stiekem toch enorm lange dagen dan. Ik maak enorm lange dagen, ja. Maar dat is wel hartstikke goed. Iedereen, alle mensen die binnenkomen, die hebben hartstikke goede zin. Dat is soms wel eens angst, maar alle mensen die binnenkomen zijn er helemaal aan het feesten en hebben natuurlijk een paar gedronken. Ja, dat is gewoon top. En mijn dagen, vrijdag begin ik dan rond 10:00. En ik zal rond 4:00, 4:30, misschien 4 voor zal ik toes binnenkomen lopen. Ja. En zo ziet dat er 4 of 6 dagen uit. Ja, en wie laat begin je dan weer? Want als je dan kijkt, zondag ga je bijvoorbeeld de optocht, de maandag is de Wichteroptocht, dan zul je wat eerder open moeten. Ja, omdat het firste friet is, moet je zelf alle friet vuur bakken. Dus daar zit je ook wel heel lang mee bezig. Dus je moet wel een paar uur van tevoren beginnen. Ja, en wie kijkt je naar personeel? Want je slot je natuurlijk niet alleen. Je gaat een aantal mensen die je erbij helpen, maar wie gooi je dat inplannen? Ja, Rob, je weet zelf dat het klein is, hè? Ik weet dat het klein is, tuurlijk, maar ik wil heel graag weten wie dat je dat doet. Ja, we zijn met 4 man en die beginnen gewoon allemaal net zoals je zegt, rond 10, 11 uur. En we stoppen rond 5. Ja, dus het is gewoon eigenlijk een einde is dat gewoon keihard doorgaan. Ja. Maar ja, dat is voor de mensen die op stap gaan hetzelfde verhaal, hè? Tuurlijk. Ja goed, je hebt een kleine frietzaak hier in de binnenstad. Dat is natuurlijk hartstikke druk. Hij nou eens in die afgelopen jaren wat meegemaakt hoe hij van zegt van nou, dat is me toch wel echt bij blijven hangen, dat toch nooit meer vergeten. Ja, dat 4 jaar met de vastelovens hebben me gepaald een paar keer echt zo goed vermaakt. Zo goed gelachen met de mensen die komen. Dat was echt top. Ja, dus eigenlijk als de mensen geen visje in het café hebben, dan kan het gewoon weer doorgaan. Ja, de Polonaise ging door de tent in, dus dat was perfect. Dat wil ik dit jaar eigenlijk wel weer zien. Ja, en je zit er klaar voor die dag. Je hebt je nu al zodanig goed voorbereid dat je gewoon lekker aan kan beginnen. Jazeker. Ik heb er heel veel zin in. En ik hoop dat iedereen er ook zin in heeft dat we er weer een lekkere visie van maken dit keer. Ja. Heb je met die dagen bijvoorbeeld ook een speciale actie? Ja, daar heb ik eigenlijk nog niet over nagedacht, maar... het valt me eigenlijk nou binnen. Dat je, zeg dus gewoon actie dan? Ja, nee, het valt me gewoon binnen. Misschien is het een idee om dat te doen. Ja, ik denk dat de maandag wel een leuke actiedag is. Het vastelovendfrietje. Bijvoorbeeld. Ja, nou oké. Ja, we hebben een klein beetje een beeldje bij wie je erop voorbereidt. Wat verwacht je van dit seizoen? Ik hoop dat het nog drukker wordt dan 4 jaar natuurlijk. Want dat was... dat je een nog grotere tent extra moet zetten, zodat je al die jaren had gedaan. Ja. Eigenlijk hoop ik dat wel, maar dat gaat niet. Hè. Mooie vergunningen verkrijgen en die kreeg ik niet. Nee. Dus dat maakt niet uit. Maar goed, met die dagen ga je in ieder geval hartstikke druk. Ja. Het gaat continu door en op een gegeven moment moet je ook echt tegen mensen zeggen van zo, en nu gaat de knip erop. Ja, jammer nog mooi om 2 uur dicht, want het leefde ging door tot nog 5. Maar ja, het gaat niet, hè. Nee. Nou goed, we hebben in ieder geval wel een schoon beeldje van wie dat je een beetje voorbereidt, dat het weer gezellig is in de frietent. Dus ja, we kunnen alleen maar mensen aanrooien om met die dagen weer aan te komen. Ik zou zeker een keer komen. Ja, verse friet. Ik bedoel, met de vastelovend, ja, nee, nog meer. Ja, als je er een paar jaar ook kijkt en je kiest een lekker verse friet eten, dan... ja, Wim zit er nee tegen, zou je zeggen, hè? Ja, ik kan er zo niet eens bedenken. Nee, ja, dat weet ik. Goed, Jordi, ik wil je heel erg bedanken voor de komst in de studio. Ik ook. Fijn dat we een klein beetje een beeldje hebben gekregen over wie dat je voorbereidt en wie dat die dagen eruit zijn. Ja. En dan, we zien ons met die dag wel. Ik verwacht nog wel te zien, ja. Je roept me vanmiddag al te zien natuurlijk. Ja, daar was ik al bang voor, ja. Ja. Nee, maar dat gaat kort komen. Met die dag kom ik zeker een keer wat bij je eten. Kom school. Goed. Jordi, dankjewel voor de komst. Jij ook, hè. Ja, de afgelopen weken hebben we natuurlijk veel aandacht besteed aan alle activiteiten in en rondom het Wierterland. En ook deze week gaan we weer volop aandacht besteden aan de vastelovendje bij de Goonverweer. Hoe kun je vandaag, maar ook de komende week met die vastelovendag allemaal hergaan? Nou, dat ga je huren van Nemerswinter dan Saskia Meulen. Goedemiddag allemaal. Maandag 20 februari is weer de jaarlijkse Lambiekavond in het buurthuis Moezel. Wil je live meemaken wie hem deze prijzen in de wacht sleept, dan zie je vanaf 7 uur welkom. Om 7:50 begint het programma. Vrijdag 24 februari hoor je de Covers een kroegentocht. Ze bestaan 5 keer 11 jaar en willen dus wat anders dan een feestje in een zaal. Met een goed gezelschap, een fotograaf en een mobiele tombola trekken ze door de stad. Wil je met ze mee feesten? Om 8 uur vertrekken ze namelijk vanaf hun eigen paleis de Ooimerensch de stad in. En dan komen we bij de vastelovendag zelf. Er is zat te beleven.
Wiert en Nijwiert organiseren zondag 26 februari live feesten met topartiesten. Na de Rockstekersoptocht die om 1:30 begint, kun je ook gratis naar Wiert live op een oude merentje. Van 11:03 tot 11 uur doort het ongeveer. Met optredens van onder andere Big Benny en La Bamba. En s'avonds kun je in Nijwiert naar het feestcafé. Maar daar huur je zo dadelijk meer over. Maandag 27 februari kun je bij de Zwieloeren op Luke gewoon fruit shoppen. Dat is vanaf 10 uur. Er wordt voor eier en spek gezorgd en aansluitend is er een matinee bij Café Zaal Jonas. En dit was de laatste agenda. Wil je hem nog eens rustig nalezen? Kijk dan even op onze Facebookpagina. Ik wens u allemaal een keichique vastelavond toe. Een dikke merci Saskia voor de afgelopen weken om ons goed op de huizen te brengen wat er allemaal te doen is in het vastelovendland. Ja goed, op vastelovend zondag dan is in die Wiert wie je juist huurde weer één groot feest, want dan zit namelijk een groot vastelovendspektakel op het programma bij vastelovendvereniging De Pinmakers. En dat is het feestcafé. Bij mij in de studio Johan en Ron. We gaan het dus even over hebben. Het feestcafé, wat is het precies? Want als ik wil feesten kan ik ook gewoon zo'n café hier. Ja, het feestcafé dat is 11 jaar geleden is te begonnen. En het begonnen toen in de winst. En de organisator zit neer mij, dat is Ron Kums. Dat is een vorst. Die is er toen mee gestart, op een zondag, wat te gewoon organiseren omdat er niks te doen was in het dorp. En het is te begonnen met één artiest. En gauw genoeg, de jaren daarna, wordt het de locatie al te klein. Er worden al meerdere artiesten. En toen zijn we naar zaal centraal moeten gaan voor alle artiesten te goed kunnen presenteren en het volk binnen te laten. Want het is al een avond geworden waar 500-600 gasten aanwezig zijn. Ja. Dus daar zijn we heel trots op. En we hebben inmiddels al 4 tot 5 grote artiesten in de zaal staan. Dus en heel veel Nederweerter eigen artiesten. En dit jaar hebben we daar 2 halve finalisten binnengehaald. En dat is ons eigen DZN met de vastelovendslager van de Pinmakers. Allemaal. Ja, die hebben we nog in de studio gehad. Ja, allemaal. En als tweede hebben we een halve finalist en dat is Proef maar het Van Rij. Die hebben ook gevraagd voor op te treden. En dat is helemaal geweldig. En daarbij hebben we nog 2 finalisten in de zaal staan. En dat is Marleen Rutte uit Hunsel. En als afsluiter Bjorn van Berkel uit Grubbevorst. Ja. Ja, dus dat je dit jaar sowieso een feestje weer. Ja. Maar als je eens terugkijkt zo naar de afgelopen jaren, je hebt gewoon heel veel schone artiesten al gehad. Je moet toch elke keer weer een bepaalde inspiratie ervan afhalen om het toch weer neer te kunnen zetten. Ja, dat klopt helemaal Rob. We hebben immers binnen de vereniging en die kijkt altijd op de achtergrond van wem zou je dit jaar een LVK-winnaar kunnen weren of nu maar op en al. En daar selecteren we een klein beetje op. En we moeten echt zeggen, dit jaar is het ons helaas niet gelukt. Maar we hebben ze wel bij ons op het Prinsenbal gehad, de Glinje. Maar de laatste 7, 8 jaar hebben we constant goed gegokt met de winnaar van het LVK bij ons op het feestcafé te hebben. Ja. En dat is natuurlijk geweldig, want ja, zo'n artiesten ook, die moet je dus echt 2, 3 jaar van tevoren boeken. Anders kun je ze echt niet krijgen. Dus dat is wel uniek in Nijwiert. Ja, het is lastig. Ik bedoel, dat ervaar ik zelf ook met de grondverweer. En goed, het is in ieder geval schoon dat zoiets lukt. Hij het nog eens in het verleden wel meegemaakt dat een artiest op het laatste moment moet afzeggen? Ik moet eerlijk zeggen, dat is nog niet gebeurd. Waar je wel een van de eerste jaren hebben we heel even een beetje een probleem met het geluid gehad. En toen kwam net de eerste keer Big Benny in Nijwiert. En ja, natuurlijk Ben ook. Die wil natuurlijk garant staan voor kwaliteit en zijn stem. Maar achter de scherm hebben we dus ook tegen hem gezegd van luister even Ben, rustig aanblijven. Dit komt allemaal goed. En het is er goed gekomen. En dan weet je ons ook echt bedankt voor het geweldige neerzetten van zo'n avond. En natuurlijk ook voor zijn optreden. Maar we moeten het afkloppen. We hebben er niets met gemaakt. Het had op het laatste moment de artiest af het moeten zeggen voor het feestcafé. Ja, dat is ook fijn zijn als dat zo blijft natuurlijk. Ja, en mocht het dan gebeuren, dan zoeken we een goede vervanger ervoor. Op het laatste moment, dat het rond zit, op het laatste moment is je moeilijk. Want we moeten het gewoon 2 jaar van tevoren op een vastelovendszondag gaan boeken. En anders zijn we gewoon te laat, ja. Wie lang zijn je nou bezig met zo'n evenement te organiseren? Want dat vruchtgeeft ook een aantal weken, misschien wel maanden om dit op touw te zetten. Ja, ik denk dat je al 2 jaar van tevoren, zeg maar, hè. En zeker een jaar van tevoren, moet je met een slag gaan voor de grote artiesten binnen te halen. Ja. Want anders krijg je niet meer geboekt. Nee. En dat lukt dus, de laatste jaren lukt dat vrij aardig. Als je op tijd aan de slag gooit. Ja, in principe zitten we best vrij vroeg dikwijls bij elkaar. Ja, sinds dat ik vorst ben geworden bij de Pinmakers
ben ik uit het comité gestapt. Op de achtergrond heb ik heel veel contact nog wel met Johan over bepaalde dingen. Maar er staat gewoon door de jaren hier een geweldig draaiboek. En ja, dat is eigenlijk de richtlijn van het programma van het Viescafé dus. Ja, nou ja, dat moet ongetwijfeld weer een heel schoon vies gaan weer op de vastelovend zondag. Ja, iedereen kan er gewoon naartoe komen of moet je er een keertje voor hebben? Nee, dus we houden altijd intree-vrij. Dus we proberen zoveel mogelijk betaalbare artiesten te boeken. Dat overigens gewoon door sponsoren en door evenement zelf betaald wordt. En dat kunnen we zo volhouden en dat willen we ook zo in stand houden. Ja. Goed, vastelovend zondag dan gaat het gebeuren. Vanaf wie laat kennen mensen de zaal in? Het is van 11:06 gaat starten en het duurt tot middernacht. En in de vooravond, daar willen we beginnen zeg maar met Patrick Hendricks. En die wil de gasten en voornamelijk de jeugd uitdagen van mij te zingen. Die zal het door de zaal gewoon, dat de mensen mee kunnen zingen en springen, ja. Ja, laten we in ieder geval hopen dat vastelovend nee weer, maar ook mensen uit Wiert die heel veel interesse hebben om mee naartoe te gaan. Die ook natuurlijk voor bepaalde artiesten dan nog toekomen. En dat die dan gewoon weer komen feesten op vastelovend zondag. Ja, dat klopt helemaal. Hè. Meestal kijken we natuurlijk ook. Hè. Dat we een zanggroep uit Dorspel hebben of uit Nijweert End of zo. Kijk, en dat trekt toch bepaalde mensen weer met. En ook natuurlijk die grotere artiesten, zoals je het al net zag. Ja, daar komen natuurlijk wel extra mensen voor. Ja, dan gaat gewoon ook een leuke variabel programma voor iedereen. Ja, absoluut. We beginnen natuurlijk dikwijls in het begin. We zijn eerst gestart met eigenlijk het karaoke. Daarna zien we gewoon playbacken. Maar ja, op het duur moet je met de vernauwing dat liep niet meer zoals we dat zelf voor ogen hadden. En vanaf vorig jaar zijn we eigenlijk begonnen met Johan Veugelers. Een soort een bierkant, wat hoe ze nou weer ontstangen is, ook met de kermis. Zo doen we dat eigenlijk nou op het Viescafé ook, dat mensen gewoon met kunnen zingen. Met de microfoon rond laten gaan en dat is gewoon geweldig. Ja. Ja, het is gewoon altijd weer een feestje. Dat heb ik al vaker gehoord. Ik hoop dat het dit jaar weer een ontzettend schoon feest moet gaan worden dan in Weerburg. Ja, dus bij deze wil ik iedereen uitnodigen. Komt je naar Weert op vastelovend zondag. We beginnen voor 11:06 en maken er een groot feestspektakel van. Ja, dat gaat zeker lukken, mannen. Daar ben ik helemaal niks bang voor. Ja, de schoon programma stond, dus dat gaat echt helemaal goed komen. Ik dank u voor de komst naar de studio. En ja, hopelijk zien we elkaar met die vastelovenddag nog. Mocht het niet zo zien, bij deze een hele goede vastelovend. Dankjewel Rob, en dat komt zeker goed. En natuurlijk bedankt voor de uitnodiging. Heel erg gedaan. Ja. Goed zo. Nou, tot zover deze aflevering van Daar gaan we weer voor dit seizoen. 6 weken zijn echt voorbij gegaan weer in de trein. Maar ja, ik kan wel weer terugkijken op een geweldig seizoen. Waarin we echt aandacht hebben besteed aan de vastelovend in Wier, maar ook zeker daarbuiten. Als ik dan even een klein beetje moet terugblikken wat dat we allemaal gedaan hebben. Nou ja, iets wat ik heel chic vind is dat we gewoon de LVK-winnaar in de studio hebben staan. Maar ook de laatste keer Vorst Janne van de Rogstekers. Nou, dat is ook gewoon erg schoon. Je hebt een schone band met zwemers opgebouwd. Er zijn natuurlijk ook achter de schermen een hoop dingen gebeurd. Iets wat je als kijker niet hebt meegemaakt. Maar wat ik wel met kreeg, is dat het programma is ingezonden voor de lokale omroep awards. Nou, als je kijkt wat je erover een positief commentaar op krijgt, dan heb je alleen maar zin om gewoon aan het programma te gaan beginnen. Ik vind het ziek dat ik het mag doen en ik hoop het ook nog jaren te mogen doen. En ik kan alleen maar tegen mijn team om me heen zeggen, want die mensen heb ik nodig, anders kan ik het programma niet maken. Een dikke merci, want zonder kan dit gewoon niet. En ook een dikke merci naar alle verenigingen, artiesten en iedereen die heen naar de studio wil komen en mij werkt. Dat vind ik gewoon fantastisch dat dat elk jaar weer zo is. Ik kan alleen maar zeggen, op naar volgend jaar. Je kunt dus natuurlijk altijd blijven volgen via Facebook. Facebook.com/doorgaanverweer. Mocht je nou het programma eens een keer terug willen kijken, dan kan het natuurlijk. We herhalen deze uitzending vanavond om 8 uur en ook op morgenavond om 8 uur kun je het programma nog eens rustig terugkijken. Ik bedank je voor het kijken voor dit seizoen. Heel graag tot volgend jaar en een hele goede vastelovend. En we gaan er muzikaal uit met de Gelientje. Dag ook weer. Hey! Met vastelovend leerde weer ons kinderen. Die cupje waren ware kleurenpracht. Die dacht zich moest ik mij maar verzinnen. Maar ik voel dat ik verleef word op verdacht. Het s'avonds wie de schmink wordt afgewasje. Ontspoont zich een geweldig gave snoet. Toen vielen mij de ogen uit de tasje. En zeer gelukkig schreeuwde ik genoeg. Onder dat luisje schmink, daar zit een lekker ding. Ik ben betoverd door een leven lach. En die de oog op zaag heb ik volledig inzien mag. Onder dat luisje schmink,
daar zit een lekker ding. Ik schreeuw voorzichtig waar ik strelen mag. En breng die mulke dat een mulke vraag. Nog steeds zit ik een loeren voor de spiegel. En mensen dat ze gansloos opgesmuk. Toch maak het zich niet zwaarder in de regel. Die laklosstad die brengt toch geen geluk. Met vaste loven mag ze dich nog schminken. Dan zeert het zich die kleurtjes op die vel. Maar door het jaar hoef ik niet lang te denken. Dan zie ik dich het liefste naturel. En dan gaat het alweer. Onder dat luisgeschmink, daar zit een lekker ding. Ik ben betoverd door een leven lang. En die oogopslag het mij volledig inzien mag. Onder dat luisgeschmink, daar zit een lekker ding. Ik schreeuw voorzichtig waar ik strelen mag. En per die mulke daar een mulke vraag. Onder dat luisgeschmink, daar zit een lekker ding. Ik ben betoverd door een leven lang. En die de oogopslag het niet volledig inzien mag. Onder dat luisgeschmink, daar zit een lekker ding. Ik schreeuw voorzichtig waar ik strelen mag. En per die mulke daar een mulke vraag. Ik schreeuw voorzichtig waar ik strelen mag. En per die mulke daar een mulke vraag.